woorden van George Jones klonk opeens het schelle geluid van de deurbel. Toen ik de deur opendeed, stond ik oog in oog met een agent en een man in burgerkleding. De RCD, riep ik onthutst. Opzij, zei de agent. Hij duwde me aan de kant om de man in burgerkleding te volgen die in geschwinde pas richting de woonkamer liep. Ik stond te trillen op mijn benen en besefte dat ik vergeten was om een machtiging tot binnentreden te vragen. Ik snelde achter de beide mannen aan. Grote verbazing in de woonkamer toen de twee mannen in de woonkamer binnenstormden. Luisteraars amateurs, zei Texas Jan Venepedi opvallend rustig in de microfoon. We zijn er gloeiend bij, hè? Lever de man van de RCD. Dat horen ze, dacht ik. En ik trek de stekker er nu uit. Ook een goedenavond, zei de man in burgerkleding. Een vriendelijk ogende besnorde veertiger. Mijn naam is Willem van Essen. Ik ben opsporingsambtenaar bij de hoofddirectie telecommunicatie en post van het ministerie van Verkeer en Waterstaat. En deze meneer naast mij is mijn collega, politieagent Piet Loonstra. Wij komen van Radio De Nijdrijder. Uw gammele zender is toch dusdanig sterk gebleken dat u legale radiozenders eruit heeft gedrukt. Tevens zijn er klachten binnengekomen over slechte tv-ontvangst. Dat kunnen we niet hebben. U hoort niet thuis tussen legale zenders. We kunnen dan ook niet anders dan uw apparatuur in beslag nemen. Nou, dat is een paar keer gebeurd en toen, op een gegeven moment was het genoeg. En had geen zin meer om door te zenden. Ik had dus elke week hier een column. Die heette De Tijd is een Schoft. En die had ook een tune. Die ga ik nu even zingen. Tenminste, even kijken hoor, of het lukt. Misschien moet ik hier even zitten. Ja. Ik moet stabiel, dus op mijn... Wanneer ik zag hoe wreed de tijd geschonden, de pracht en praal van vroeger eeuwen heeft. Hoe trotse torens zijn gericht en gronden en Frank Sinatra zelfs voor zijn gramschap beeft. Ja, dit denken en dit vrezen is als sterven. Ik huil om wat ik heb en eens moet derven. Ja, de tijd is een schoft. Ja, de tijd is een schoft. Wanneer ik zag hoe alles steeds verkeert, hoe alle glorie eindigt in verval, heeft die verwoesting mij al dus geleerd dat tijd mijn lief ook eenmaal roven zal. Ja, dit denken en dit vrezen is als sterven. Ik huil om wat ik heb en eens moet derven. Ja, de tijd is een schoft. Ja, de tijd is een schoft.